Zorgen in Provinciale Staten over mogelijk vervuilde staalresten in provinciale wegen. Maar als je kijkt naar de samenstelling van hoogoverslakken, dan wordt er gewaarschuwd voor uitloging van barium en vanadium. Dat zijn stoffen die verbindingen kunnen vormen die heel giftig zijn. En verder in het nieuws vandaag. Supporters boycotten belangrijke wedstrijd. En gastgezinnen gezocht voor hulphonden. Goedenavond. De Partij van de Arbeid GroenLinks-fractie in Provinciale Staten maakt zich grote zorgen. Het gaat om documenten waaruit blijkt dat er zogenaamde hoogovenslakken onder provinciale wegen liggen. De provincie stelt dat dat normaal gesproken geen probleem zou moeten zijn. Maar in Flevoland moest een stuk snelweg helemaal gereinigd worden vanwege verontreiniging. En die zou ontstaan zijn door zulke hoogoverslakken. Staal en hoogoverslakken zijn afval van de staalindustrie en leken een ideale circulaire bouwstof voor de aanleg van dijken of als fundering voor wegen. Toch zitten ze vol met allerlei vervuilende stoffen. Dat zou geen probleem moeten zijn zolang de slakken niet met water in aanraking komen. Want dan komen volgens het RIVM na enige tijd alle denkbare metalen vrij. In water verdunt dat nog, zo gaat de theorie, en levert het geen gevaar op voor de bodem en dieren. Maar op land kan het de bodem en het grondwater vervuilen. Op vragen van de PvdA, GroenLinks en SGP in de Zeeuwse Staten antwoordde de provincie dat er geen staalslakken onder provinciale wegen liggen. Maar wie op het internet probeert te zoeken wat er dan wel onder die wegen ligt, komt al snel op dit artikel van een asfaltbedrijf. De aannemer zegt hier een aantal bulten in provinciale wegen te hebben verholpen. Hoe die bulten daar kwamen? Ze zijn ontstaan door hoogoverslakken in fundering. Deze slakken kunnen door een chemische reactie hoogteverschillen van enkele centimeters veroorzaken in het wegdek. En wie dan nog dieper graaft, ziet dat in onderzoeksrapporten uit 2018 er proefboringen zijn gedaan onder provinciale wegen. Zoals hier op Noord-Beveland bij de N256. En wat blijkt, onder de wegen zitten hoogoverslakken. En die bevatten normaal gesproken weinig tot geen zware metalen, zo zegt de provincie. Maar betekent dat dan dat hoogoverslakken helemaal ongevaarlijk zijn? Dat valt te bezien. Navraag bij de Milieudienst Rijnmond, de DCMR, levert deze tabel op. Daarin staat dat er mogelijk verschillende niet zulke beste stoffen zoals barium, vanadium en sulfaat uit de slakken kunnen spoelen. En in 2021 werd een stuk van de snelweg A6 gesaneerd vanwege vervuiling door hoogoverslakken. Al deze informatie baart de statenfractie van PvdA GroenLinks zorgen. Als je kijkt naar de samenstelling van hoogoverslakken, dan wordt er gewaarschuwd voor uitloging van barium en vanadium. Dat zijn stoffen die verbindingen kunnen vormen die heel giftig zijn. En ook zwavelzuur kan eruit komen. Dat zou kunnen, dat die bevatten, maar de vraag is even of dat die dan ook uitlogen. En ik begrijp dat in de norm die ervoor gesteld wordt, er altijd zekerheid is dat je aan de bovenkant ervoor zorgt dat er geen water bij komt en van de onderkant geen water bij komt. Dus je zou, als dat ook werkelijk geborgd is, dan kun je ervan uitgaan dat het niet uitloogt naar het grondwater. Dus, ik heb gevraagd aan de gedeputeerde of hij wil onderzoeken of dat een probleem is rond de Zeeuwse provinciale wegen. Een onderzoek naar de effecten van hoogoverslakken komt er nu nog niet, zegt gedeputeerde Dick van der Velde. Hij wacht eerst een expertmeeting af, maar neemt het verzoek voor een onderzoek van PvdA GroenLinks wel mee naar gedeputeerde Staten. Huishoudelijk afval uit Zeeland wordt de komende tijd opgeslagen op een terrein in de Koegorspolder bij Terneuzen. Normaal gesproken gaat het afval naar Rotterdam, maar door een brand die eerder woedde bij een locatie van afvalverwerker AVR in Rozenburg kan het afval voorlopig daar niet naartoe. De provincie gedoogt het opslaan van het afval in Terneuzen in ieder geval voor een jaar. Er liggen mogelijke oplossingen klaar voor de Panoramaheuvel in de Hedwigepolder. Eerder bleek dat de heuvel 10 meter te laag is. De heuvel kan worden opgehoogd met grond uit de Prosperpolder of met grond van de aanvoerdijkjes in de buurt. Een andere mogelijke oplossing is de radartoren die op de heuvel moet komen hoger te maken. Hoe het nou toch fout kan zijn gegaan, blijft gissen. Ja, misschien een misrekening, dat weten we niet goed. Maar aan de andere kant kun je ook zeggen, ja, het is van de grote totale hoeveelheid grond is het maar 10% verschillen. Dus we doen er nou heel erg gewichtig over. Het is maar een verschil van 10%.
De H-side van voetbalclub Hoek is niet aanwezig bij de wedstrijd tegen Kloetingen eind deze maand. De supporters blijven weg omdat ze het niet eens zijn met de extra veiligheidsmaatregelen. Zo mag er geen vuurwerk worden afgestoken en moeten de supporters van Kloetingen verplicht met de bus naar Hoek komen en in een speciaal uitvak plaatsnemen. De KNVB heeft de wedstrijd aangemerkt als risicowedstrijd omdat het vorig seizoen 2 keer misging rondom de duels van de Zeeuws-Vlaamse club. Het houdt Erwin Jesterhout uit Filipijnen al weken bezig. De vestingmuur uit de 18e eeuw die hij per ongeluk ontdekte tijdens het graven van een vijver in zijn tuin. Vandaag kwamen archeologen langs om onderzoek te doen. Ik zal het zo zeggen, het is een indrukwekkend iets. Of het zo bijzonder is. Daar mogen de meningen dan over verdeeld zijn. Toch wordt alles uit de kast gehaald voor een grondig onderzoek. De 2 archeologen gaan gewapend met meetapparatuur en een drone de muur in kaart brengen. Deze foto's die gaan we allemaal met software aan elkaar kleven. En op die manier kunnen we daar samen met de geografische gegevens kunnen we daar een 3D-model van maken van hetgeen wat er nu vrij ligt. Maar het is natuurlijk geweldig, want ik hoop gewoon echt een aantal antwoorden te vinden. Misschien niet vandaag, maar na onderzoek. Op een aantal vragen die ik heb. Welke antwoorden hoopt u te krijgen? Nou ja, goed. Er zitten, zoals je ziet, natuurstenen. Zijkanten zitten erin. Ik wil gewoon weten waarvoor het is. Na het onderzoek maken de archeologen een verslag en daarbij komt er een advies voor de gemeente Terneuzen. Maar als het aan de eigenaar van de vestingmuur ligt, blijft de muur volledig intact. De gemeenteraad van Middelburg heeft langer nodig om tot een advies te komen over het nieuwe asielzoekerscentrum. Duidelijk is al wel dat de raad het AZC wil splitsen in een reguliere opvang in weidegebied de Kleene Hoge en een noodopvang op een andere plek. Burgemeester en wethouders van Middelburg willen juist 1 groot centrum in de Kleene Hoge, maar daar is veel verzet tegen. De raadsvergadering over het plan is gisteravond afgebroken en gaat later weer verder. Toeters en bellen, feesthoedjes, slingers in allerlei kleuren en grote taarten. In verzorgingshuis Cederhof in Capelle was het groot feest vandaag. Bewoners vierden daar namelijk een 100-plus party. Er was een huwelijksjubileum en er was de verjaardag van 7 bewoners die 100 jaar of ouder werden. Nou ja, dat is natuurlijk een verwennerij die we meemaken. En dat is natuurlijk ook een zaak die je maar 1 keer in je leven mee kan maken. Wat is dan het geheim daarachter om zo oud te kunnen worden? Ja, ik heb geen geheim om oud te worden. Dat moet je krijgen. Groep 3 en 4 van basisschool De Molhoek zong de jarige ouderen toe. Nu heeft u net nog lekker het stuk taart op. Hoe smaakte die? Heerlijk. Te veel eigenlijk, want kijk eens. De knoopjes kan niet. En mevrouw Spruit, die doet nog een beetje een middagdutje. Dag mevrouw Spruit. Goeiedag. Goeiedag. Het bleef nog lang onrustig in de Cederhof in Capelle. De vaatwasser openen of de deur open en dicht doen. Als je in een rolstoel zit, zijn die bezigheden niet makkelijk of vanzelfsprekend, zoals ze dat voor ons allemaal wel zijn. Een hulphond kan uitkomst bieden, maar voordat een hond die taken kan uitvoeren, is daar heel wat training voor nodig. Een belangrijk onderdeel daarvan is het leven in een gastgezin. Lara, let op. Achter. Goed zo. Hond Lara is zo'n hulphond die eerst verbleef in een gastgezin. Nu woont Lara bij haar baasje Angela, die haar opleidt tot echte hulphond. Zij helpt me met mijn jas uittrekken, ritsen, open en dicht doen van een schootkleed in de winter. Dus dat komt er ook weer aan. Dingen oprapen, aangeven, brengen, de was in de wasmachine, eruit halen. Je kan het zo gek niet bedenken of je kan het ze leren. Yes! Goed zo, meisje! Maar voordat de opleiding echt kan beginnen, is het belangrijk dat de hond in een gastgezin onder begeleiding een normale opvoeding krijgt. Hoe beter een voortraject in een gastgezin, hoe meer ik uit de hond kan halen voor zijn verdere leven en mijn verdere leven. Als ik nu kijk naar Lara, zij is er net 3 weken, maar ik heb het gevoel alsof ze echt al maanden hier is. Omdat er gewoon
weinig is waar ze door van streek raakt. Yes! Heel goed hoor! Heel goed hoor! Ja! Angela die heeft nu een hond, die is 1,5 jaar. En de hond kan de opleiding starten vanaf 1-jarige leeftijd. Maar voor die tijd heb je dus eerst een puppy van 7 weken tot 1 jaar. En voor dat stuk zijn we op zoek naar gastgezinnen. En dat is niet zomaar geregeld. Volgens hondeninstructeur Frauke is het een hele verantwoordelijkheid. Zo'n puppy komt in huis, is dus 7 weken, komt rechtstreeks van de fokker en moet nog een heleboel dingen leren. Zinnelijkheid, maar vooral de socialisatie is heel belangrijk. En socialiseren betekent dat een hond eigenlijk aan een heleboel dingen gewend moet raken, wat gewoon gaat worden, om uiteindelijk een hulphond te kunnen zijn. Dat wanneer de hond in de stad loopt niet onder de indruk is van vlaggen die wapperen, of iemand in een rolstoel, of iemand die met een stok loopt, dat ze daar allemaal aan gewend zijn. En dat stuk is dus heel belangrijk om in dat eerste jaar te leren, om vervolgens de stabiliteit te hebben om de opleiding te kunnen starten. En dan moeten de gastgezinnen afscheid nemen van hun hond. Die komt dan terecht bij mensen zoals Angela. Iets waar zij op haar beurt dan weer heel dankbaar voor is. Ja, weet je moet het ook maar kunnen. Hè? Een jaar lang heel veel liefde geven aan een dier om het vervolgens weer los te laten. Ja, dat is denk ik niet met woorden te bevatten. Echt onwijs dankbaar. Je moest goed zoeken naar de zon vandaag. De meeste tijd was het grijs en in de loop van de middag kwamen er ook nog buien bij. Morgen dan wisselen opklaringen af met wolkenvelden. Later dan ook weer kans op een paar buien. Het wordt veel kouder dan vandaag en zondag wordt het nog kouder. En dan nog even aandacht voor de Zeeuwse voorronde van het eerste Regio Songfestival in ruim 2 decennia. 22 jaar geleden won Zeeland. Dus hoe leuk zou het zijn als we nu weer een Zeeuwse kandidaat hebben die gewoon de winnaar wordt van het Regio Songfestival. Nou, morgen, dan is het zover. Dan is dus die voorronde. Dus luister vanaf 11:15 naar Omroep Zeeland Radio. Dat is allemaal morgen. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u voor nu nog een hele fijne avond.